Op meer dan 180 locaties rondom op het brood is het omdenken van fiskmigratie. In Nieuw-Zeeland, Hawaii, maar ook in Friesland krijgt het publiek de kans om meer te weten te komen over fiskmigratie. Gewoon visken moeten somtijden van zwiert naar zoutwater, maar worden er bij het Chinhouden toch begelijks bregen, sloezen en dieken. Want rode jitrog is de viskstaan in de IJsselmar tegen leeg. Om er verhoring in te brengen, moet over een paar jaar een grote fiskmigratierivier komen bij de Oud-Sludiek. Volgens de waardverdeling is het wichtig dat Friesen weten wat er aan het plak vindt bij Kwamwaterszoon. De vismigratierivier is een project waar een flink kostenplaatje aan hangt. En ik denk dat op het moment dat iedereen het probleem goed begrijpt, dat ze ook dat ze begrip hebben voor het feit dat je deze investeringen doet. En ik hoop dat we op deze manier gewoon iedereen meekrijgen om de afsluitdijk open te maken voor vis. Op dit stuit wordt er nog onderzoek gedaan naar de fiskmigratierivier. Zo zijn er verschillende ontwerpen dat uitkeersen worden mat. De grootste obstakels worden likwijls de financiën en de gewerking tussen verschillende bestuurlijke lagen. Dat is inderdaad een probleem wat je moet te krijgen hebben. Aan de andere kant, je zorgt dat er nou een soort belangstelling voor is, nationaal, maar ook internationaal. Dus de wil om het te realiseren is er wel degelijk. Alleen ken het en met name het yield. De totale kosten voor het project liggen tussen de 50 en de 60 miljoen euro. Van het jest zullen provinciale steden te zet hoe de nieuwe fiskmigratierivier bij de Oud-Sludiek.